You good? Bruh. En dat is natuurlijk omdat de oorzaken niet weggenomen worden. De energieprijzen blijven onder druk staan. Zolang er een oorlog is in Oekraïne, zolang er onzekerheid is over de voorraad van olie en gas uit Rusland, ja, gaan die prijzen hoog blijven. Want wat we daar Ya, vení. Gordo. My little angel. Easy. Hi. Oh God. No. God damn it.